Ik kwam onlangs gewandeld langs het brugje van de sloot. En ik vond er mijn vriend Theo met een boom aan zijn poot. Ik zei: Theo, kun in godsnaam, wat ben je van plan? Hij zei: ik ga me hier verdrinken en trek het je niet aan. Maar Theo, met zo'n boomstam ga je toch nooit onder. Dan gaat het toch veel vlugger als je erin springt zonder. Gebruik dan toch een koelkast of een wasmachine. Dan ben je zo verzopen zonder af te zien. En Theoke die knikte, het is juist wat je vertelt. En we trokken toen tezamen naar de vuilnisbelt. Maar wat we daar toen vonden, maakte Theoke niet blij. Een opgeblazen binnenband en een lege batterij. We prevelden tezamen ons akte van geloof. En inderdaad, we vonden er een Leuvense stoof. Dat gietijzeren mormel van achter op de rug. Strompelden we kreunend weer om naar de brug. Theo bond het touwtje heel strakjes rond zijn nek. Hij zei: geef me maar een duwtje als ik teken geef vertrek. Het startsein werd gegeven, ik gaf Theo een stoot. En hij dook met stoven al in een rode gummiboot. Die toevallig kwam gevaren onder het brugje uit. Met een pasgetrouwde bruidegom en een parelwitte bruid. Het meisje was op slag verlamd, de jonge man werd blind. Van de radeloze woede om zijn bruidje teer bemind. De bruidegom heeft Theoke toen naar de keel gegrepen. En heeft ze 10 minuten waterdicht geknepen. Maar Theoke die lachte: het kan me niet verschillen, hoe harder dat je knijpt, hoe liever dat ik zou willen. De bruidegom verbleekte en Theoke werd rood. Het gummibootje kantelde en ze gingen alle dood. En ik was toen heel tevreden, gelukkig en voldaan, dat ik Theoke, mijn beste vriend, in de nood had bijgestaan.